Hallo, ik ben Guillaume. Ik neem jullie mee op een afspraak met enkele personen die Brussel doen bewegen, soms in de schaduw. Ze laten ons een plaats ontdekken die ze leuk vinden, die hen inspireert en ze delen hun visie op de stad. Kom maar mee. Ik ga nu met Gert de Wilde afspreken, partner uit Maquette. Dank je. Pak je ook een vilo? Nee, het is juist hier in het park, dus kunnen we gewoon... Ik volg u. Ja. En wat zijn jouw favoriete wijken hier in Brussel? Favoriete wijken? Ik hou wel veel van de Marolle en ook gewoon echt Brussel Centrum. Ik vind ook verder alle parken en het Soniumwoud zijn wel bij mijn favoriete plekken. En hoe verplaats jij je? Ik ben een echte fietser eigenlijk. Dus ja, al van toen ik hier aankwam, 10 jaar geleden, toen waren er nog niet zoveel fietsers. En sinds kort heb ik ook een elektrische scooter. Als ik een beetje tussen de wijken die wat verder zijn of als er wat te veel berg op berg af is en ik ben een beetje lui, dan neem ik de scooter, ja. Kan je je eens voorstellen? Ja, ik ben Gert de Wilde. Ik ben zaakvoerder van Maquette. Staat voluit voor Make It Towards Transition. Wij zijn een bedrijfje dat eigenlijk initiatieven neemt om een maatschappelijke of economische transitie te ondersteunen of te versterken. Concreet doen we dat met tijdelijk gebruikprojecten, transitioneel vastgoedbeheer heet zoiets. Nu werken we op een project dat Circularium heet. Dat is een grote site in Kuregem, een voormalige autosite die we nu transformeren naar een plek rond circulaire economie in connectie met de buurt. En een van die projecten daarbinnen dan, ook een initiatief van ons, is de gratiswinkel, waar we een beetje eigenlijk meer op vulgariserend niveau zullen we zeggen, een beetje die circulaire economie toegankelijk maken en voor iedereen. Waar zijn we hier en waarom heb je deze plek gekozen? We zijn hier in Molenbeek, in het Scheutbos. Dat is dus eigenlijk een beetje een koeienwei, maar ook met een park eraan en met veel natuurschoon eigenlijk ook wel er rond. Dat is een boogscheut zoals je kan zien van de stad eigenlijk. Ik woon hier ook niet zo ver vandaan. Ik vind het een superplek, omdat je toch nog in de stad bent, je bent toch nog in Molenbeek, maar ook wel echt in de natuur toch wel een beetje. En wat zijn de troeven van Brussel qua onderneming? Ik denk dat er heel veel troeven zijn om in Brussel te ondernemen. En als ik dat een beetje bekijk vanuit het perspectief van circulaire economie, waar ik nu ook wel mee bezig ben, is een stad een enorme voorraad van grondstoffen die mogelijk afvalstoffen worden, maar die binnen een circulair perspectief ook mogelijk weer grondstoffen worden voor nieuwe producten. Dus ik denk dat op dat vlak heel veel potentieel is in Brussel om nog dingen te doen, nieuwe processen te ontwikkelen, nieuwe producten te ontwikkelen, waarvoor de stad ook weer een afzetmarkt meteen kan zijn. En zijt jij misschien optimistisch voor de toekomst van Brussel? Ja, ik denk dat eigenlijk hoe groter de crisis soms zijn, hoe sterker de mens daaruit kan komen. Hè. Hoe hij zich van zijn beste kant soms kan laten tonen. En ik denk dat we op dat vlak nu wel op een kruispunt aan het komen zijn. En zou jij Brussel een duurzame stad noemen? Nee, nog niet. Maar ja, we zijn in transitie, hè. Dus we gaan wel naar een duurzamere stad. Dat denk ik wel. Ik denk dat er veel initiatieven genomen worden. Ik denk dat op vlak van transport bijvoorbeeld, ik woon hier nu 10 jaar. 10 jaar geleden was ik de enige fietser bijna die ik vaak zag. Ik herinner mij nog levendig het moment dat ik met een tweede fietser aan een rood licht stond. Ik wist niet wat er gebeurde. Dus op dat vlak is er wel een enorme evolutie of zo. Dus daar zijn we grote stappen aan het nemen. En ook op andere vlakken denk ik zijn er nog. Hè. Maar natuurlijk, ja, als je kijkt naar het immobiliënpark, hoe verouderd dat nog is, hoeveel dat daar nog gestookt wordt om alleen nog maar Brussel warm te krijgen, bij wijze van spreken. Ja, er is nog wel heel veel werk. En heb jij misschien een boodschap voor degenen die vandaag de dag in Brussel willen ondernemen?
Ik denk zeker doen. Ik denk dat Brussel een heel goede plek is om te ondernemen. Met veel kansen, veel mogelijkheden. Zoals ik daarnet ook zei, vooral rond circulaire economie is er denk ik heel veel te doen. Dus ja, ga ervoor.